Dag Bart, ik zie dat de bewoners hier op straat staan, de bewoners van huizen Eigen Haard in Aardschot. Ik zie ook een doodskist, wat is de bedoeling eigenlijk? Wel, de bedoeling is dat we vandaag op straat komen, enerzijds om met een gemeenschappelijk vakbondsfront de acties van onze vakbond mee te ondersteunen, namelijk wij willen dringend een vermogenswinstbelasting. Wij willen dringend dat er geen index komt, dat de veranderingen binnen de tijdskredieten en de pensioenen opnieuw herzien worden. Daarnaast voor onze sector hebben ze ook eenzijdig beslist om 1,07% van onze personeelsmiddelen en werkingsmiddelen af te nemen. Daar zijn we absoluut niet mee akkoord. En concreet voor Huizen Eigen Haard is het dringend nodig dat we nieuwe gebouwen hebben. Er is daar een vorm van masterplan opgesteld. Nu, de VIPA-middelen die momenteel voorzien zijn, die zijn absoluut niet toereikend. En wij komen samen met directie en onze cliënten op straat om duidelijk signaal te geven dat dat dringend moet veranderen, dat er middelen bijkomen om zo te starten aan onze gebouwen. Oké, dat is duidelijk, Bart. Succes ermee. Dank u. Ja.